Het was vrijdagochtend in drukte van belang op het Schouwburgplein in Venray. Honderden basisschoolleerlingen hadden zich verzameld voor de aftrap van de Nationale Sportweek. Met de 10-10 Challenge werd deze bijzondere week enthousiast geopend. Ja, volgens mij was het een fantastisch beweegfeest hier met 400 kinderen op het plein. Maar dat hebben we eigenlijk net niet gezegd, maar op de scholen zelf deden de andere groepen ook mee met de 10-10 Challenge. Dus eigenlijk waren er wel 2000 kinderen in beweging tegelijk om 10 uur. Ja, super. Ik kreeg zoveel energie terug. Ze waren allemaal lekker bezig. Iedereen was aan het bewegen. Dat is toch altijd maar de vraag hoe de kinderen gaan reageren erop natuurlijk. Maar super tof om te zien dat ze zo goed meededen. Vond ik tof. Heel leuk. Ja, alleen maar blije gezichten gezien. Dus dat is echt leuk om terug te krijgen. Het thema van de Nationale Sportweek is sport geeft je een boost. En boost dat kan natuurlijk op verschillende manieren. Hè? Om fit te worden, om zelfvertrouwen te krijgen, om vriendjes, vriendinnetjes te maken. Het is goed voor van allerlei dingen en ook gezond natuurlijk. Nou, ik geef natuurlijk gymlessen. Dat vind ik dat het allerleukste om te doen qua werk. Daarnaast ben ik op TikTok bezig eigenlijk om het vak een beetje te promoten. Om te laten zien hoe leuk gym is en wat voor leuke acties er gebeuren in de gymzaal. Zodat kinderen hopelijk met nog meer plezier die gymlessen ingaan. En wat is jouw favoriete sport? Ja, dat blijft toch wel handbal. Die zat er niet in, hè? Maar dat is ook leuk om andere sporten te proberen. En daar is ook de Nationale Sportweek voor, hè? Om een passende sport te ontdekken. En volgens mij is het voor ieder wat wils. En ik vond ze allemaal ook leuk, hoor. Golfsurfen. Golfsurfen vind ik het allerleukste. En skateboarden vroeger, maar dat doe ik nu niet zoveel meer. Een beetje oude man aan het worden, maar surfen nog steeds. Is wel een van de moeilijkere sporten om te leren. Zeker in Nederland. We hebben niet altijd de allerbeste golven hier natuurlijk. Dus eigenlijk moet je het een beetje hebben van je tripjes naar het buitenland. En ja, zodra er golven zijn, dan moet je in de zee liggen, want dan moet je het gaan leren. Atletiek natuurlijk. Ja, ik zit zelf op atletiek, dus dat was mijn favoriete onderdeel. Ja, wat maakt atletiek zo mooi? Het is heel allround en het bevat eigenlijk, bij elke sport heb je atletiek nodig. Dus vandaar. Heb je ook nog wel andere dingen geprobeerd als kind zijnde of was atletiek meteen jouw favoriet? Ik wilde eigenlijk altijd al op atletiek. Mijn vader en moeder zaten ook beide op atletiek. Alleen zij zeiden je moet eerst andere sporten gaan doen. Dus ik heb eerst op jazzballet gezeten en voetbal en tennis. En mijn vader zei dan, als je dan 12 bent en je vindt het nog steeds leuk, dan mag je op atletiek. En zodoende, ik was 12 en ik ging gelijk op atletiek. Heb je zelf nog een rol, dingen op het programma deze week die extra zijn? Niet echt extra. Ja, ik ga gewoon door met mijn gymlessen. En de groepsleerkrachten die nemen het stokje over eigenlijk. En die gaan hopelijk lekker aan de slag, ook in de klas met bewegen. Want in de gymzaal wordt flink bewogen, maar in de klas kan het nog wat meer. Ja, Venray is een van de host cities van de Sportweek. Ja, hoe is dat? Ja, superleuk. Dan zie je gymmeester Daan hier, een atleet van Team NL. Dat geeft toch net wat extra aandacht die je ook weer kunt gebruiken om bewegen onder de aandacht te brengen. Het is een hele mooie ervaring, denk ik. Hopelijk kunnen we daar vanaf nu de komende jaren een vervolg aan geven.